wie? Een groot schandaal in onze familie. Wie is wie? Een groot schandaal in onze familie. In Trinidad was een familie met heel veel zorgen, zoals jij kan zien. Er was een papa en een mama en een grote zoon. Die wilde zo graag trouwen, nou dat is toch gewoon. Hij zag een mooi meisje bij hem in die straat. Hij ging naar zijn papa en vroeg hem om raad. De papa zei: jongen, het doet me verdriet. Dat meisje is je zuster, maar je moeder weet het niet. Wie is wie? Een groot schandaal in onze familie. Wie is wie? Een groot schandaal in onze familie. Een paar maanden later in het huis van zijn oom, daar zag hij een meisje, zo mooi als een droom. weer ging hij naar papa, ook zij was erbij. Zijn papa schrok zich dood en weet je wat hij zei? Wil jij met haar trouwen? Het doet me verdriet. Ook zij is je zuster, maar je mama weet het niet. Wie is wie? Een groot schandaal in onze familie. Wie is wie? Een groot schandaal in onze familie. Hij ging naar zijn mama, door zorgen gekweld. En zei aan zijn ma wat papa had verteld. Zijn mama die lachte en zei: ga toch man, je papa is je vader niet, maar weet er ook niets van. Wie is wie? Een groot schandaal in onze familie. Wie is wie? Een groot schandaal in onze familie. Nou, als mijn moeder mijn vader de broer is, dan is het een nicht van mijn schoonzuster de broer. Dat is een zwager van mijn nicht aan mijn neef.